Als je een wasmachine koopt, zul je er altijd naar vragen. En ook bij de aankoop van een auto is het niet meer weg te denken. Een energielabel dat informatie geeft over het energieverbruik van het apparaat. In de toekomst geldt dit ook voor gebouwen. Bij bouw, verkoop en verhuur van gebouwen moet een energieprestatiecertificaat aanwezig zijn, zodat de nieuwe gebruiker van het gebouw inzicht heeft in het energieverbruik. We rijden naar de Tulpenstraat. En hier de eerste woning, als het goed is, is een woning die, waar nog geen renovatie heeft plaatsgevonden. De andere woningen hier in de straat zijn al wel aangepakt door de woningcorporatie, het eerste huis. Joop Eysing is adviseur en directeur van het Drentse bouwadviesbureau Invent. Goedemiddag. Joop Eysing. Bessie Gerring. Hallo. Nee, we beginnen van boven en lopen van boven naar beneden en dan komen we van alles vanzelf tegen. Hij mag straks als adviseur energiecertificaten afgeven aan woningeigenaren. CV-ketel. U hebt geen centraal afzuigsysteem in de woning, hè? Nou, zo te zien is het dak ook ongeïsoleerd. Klaas Pals is manager bij Hanzevastbeheer in Groningen. Zijn kantoor beheert veel utiliteitsgebouwen in het noorden van het land. Het is de uitdaging voor de beheerder om van een minder energetisch gebouw naar een hoger energetisch gebouw te krijgen. De winst is dat je een beter verhuurbaar gebouw krijgt. Dit gebouw wordt voortdurend gemonitord door Hanzevastbeheer. Een computerprogramma geeft de gebruiker op elk gewenst moment inzicht in de energiehuishouding. Hij kan eigenlijk alle minuut in gebruik maken van deze site. Kan hij het effect zien van zijn investeringen en van zijn eigen gedrag. Nou ja, je ziet een heel mooi patroon. In januari begint hij op 80. Je ziet inderdaad het effect nu van koelinstallaties in gebouwen. Nou ja, dat soort dingen die je eigenlijk wel weet. Kun je nu echt op dat grafiek, kan de huurder die nu aflezen. Ik verwacht dat als de woning voorzien wordt van dakisolatie, dubbel glas op de verdieping, dat het dan naar een C toe gaat. Maar goed, we kijken nog even verder. De badkamer wordt natuurlijk geventileerd. Ze hebben mij verteld, je moet ze nooit dicht hebben. Hartstikke goed. Alleen doordat er zo ontzettend veel glas in de woning zit, moet je gewoon toch heel veel stoken om die binnentemperatuur iets behagelijker te krijgen. En dan zou het gewoon hartstikke goed wezen dan. Ja, dat is zeker toevallig. Zie, de vloer is geïsoleerd. Maar goed, dat komt er nu ook op woningen, komt er zo'n label. En we zullen zien hoe het eruit komt. Oké, bedankt. Ja, ik verwacht dat deze woningen ongeveer tussen de label B en label C uitkomen. En ze komen weg, denk ik, tussen D en E. Wordt straks echt een ingeburgerd begrip, die A, B en C rubricering? Ja, ik denk in eerste instantie zullen de mensen nog niet zo goed weten wat ze ermee aan moeten. Dat was hetzelfde toen de wasmachines in het begin een label kregen. Toen gaven de mensen nog niet zo gek veel aandacht aan. Maar ze gooiden iedereen in de gaten kreeg dat je aan die labels kunt zien of je over een beter of slechter geïsoleerde woning. En dan praat je over de stookkasten praat, dan denk ik dat het een heel hard item wordt. Dit is ons eigen gebouw, dat is het hoofdkantoor van de holding Hanzevast. En dit gebouw is een prachtig gebouw, maar tevens de prachtige uitdaging voor de beheerder om van zo'n historisch gebouw een energetisch verantwoord gebouw te maken. Bij de nieuwbouw van ons eigen kantoor hebben we gebruik gemaakt van een warmtepomp die tot 30 meter onder de grond de warmte en de koude opslag verzorgt. Onze nieuwbouw hebben we gebruik gemaakt van energiebesparende TL-verlichting. En we hebben bovenop onze gebouwen daglicht of koepels neergezet die gebruik maken van daglichttoetreding. Het doel daarvan is dat je altijd een licht gebouw hebt waar mensen het gevoel krijgen niet opgesloten te zijn.
Nou, concrete tips wat de gebruikers kunnen geven is natuurlijk, let dus bijvoorbeeld op je kopiëermachine. Het is nergens voor nodig om een standby hem de hele nacht aan te laten staan. In 2002 heeft het Europese parlement de EPBD aangenomen, de Energy Performance of Buildings Directive. Een richtlijn waar het energielabel onderdeel van is. Nu, bijna 5 jaar later, gaat Nederland over tot de implementatie daarvan. Maar de regeling wordt pas verplicht gesteld als er voldoende opgeleide adviseurs zijn. Mensen als Joop Eysing. Ik vermoedde vanaf de buitenkant dat er nieuwe dakpannen zijn erop gekomen, maar dat de dakplaat en dat het dak aan de buitenkant niet geïsoleerd is. Nou, dat is ook zo. Dus eigenlijk is dat een beetje jammer. Maar goed, achteraf kan dat nog wel vrij simpel. Maar ik denk op dit moment dat deze woning niet verder komt dan een G-woning. Dat is een hard oordeel. Dat is een hard. Ja, maar dat is denk ik wel reëel. Per 1 januari, wat voor ons gaat veranderen, is in ieder geval de intrede van het energiepaspoort. Dat houdt dus in dat onze afdeling verhuur met het energiepaspoort in de hand de huurdeals gaat maken voor Hansevaste panden. Dat ze kunnen zeggen van, met het energielabel in de hand, kunnen zeggen dit is een energetisch goed gebouw, dit is een energetisch minder goed gebouw. Woningcorporaties zullen er met name veel mee te maken krijgen. Maar wil dat ook zeggen dat de invoering van het energielabel daar leeft? De energie, dat staat absoluut, ik denk bij alle corporaties op dit moment, nou helemaal bovenop de agenda wil ik niet zeggen, maar het is een van de eerste punten die aan de orde komt. Nou, en dat is dan toch een onder andere door de aanjager van die EPBD die eraan aankomt. Nou, het effect zal zijn dat huurders natuurlijk meer en meer gaan letten op dat soort zaken. Privé letten ze er al op. Hè. Als je een wasmachine koopt of je koopt een koelkast, zul je toch al, denk ik, de meest besparende nemen. Dus datzelfde effect krijg je natuurlijk ook in de kantorenmarkt, in de verhuurmarkt. Absoluut. Ik verwacht het zeker. Dat een impact gaat krijgen op alle kantooreigenaren, gebruikers en beheerders. Dit gaat absoluut impact krijgen. Absoluut. Ik denk dat als we een paar jaar verder zijn, dat er iedereen, behalve de vraagprijs en de locatie van de woning, dat iedereen daar en dat het eigenlijk dan helemaal ten voordele komt van de huurders. Dat de mensen een stuk minder energiekosten hoeven te betalen.